Ja, weet je of je dat goed kan zien? Jullie vinden ze leuk, hè? Nu al leuk. Nou, ja, ik heb het best gedaan hoor, voor Amsterdam. Oké. De muziek. Sorry. Ja! Gaan wij beginnen aan het lijsttrekkersdebat, want het is vandaag maandag 19 maart, over 2 dagen. Dan mag je naar de stembus om een keuze te gaan maken voor de gemeenteraadsverkiezingen. En daarom organiseert de gemeente Amstelveen hier het lijsttrekkersdebat. Er valt wat te kiezen in Amstelveen. Alle 10 de lijsttrekkers die doen mee, die zijn hier vanavond en die gaan u vertellen waar zij voor staan. En u kunt thuis met ons meedoen, want wij werken vanavond met Mentimeter, een systeem waarbij u over thuis input kan geven. U kunt namelijk meestemmen over alle stellingen. En op het einde van het debat om 9:30 houden we ook een exit poll. Dan mag u vertellen op welke partij u gaat stemmen op 21 maart, over 2 dagen. Het hoeft niet uit. Natuurlijk het Keizer Karelpark, de Keizer Karelwijk zie ik, Schilderswijk zie ik ook staan, die hebben we ook in Amsterdam. Elsrijk, Kostverloren, kortom, doet u mee, komt u bij ons in Mentimeter zitten. U gaat naar menti.com en die voert in 872067. Dat kan ook op een mobiele telefoon, op een tablet, een beetje een testvraag, hè? We gaan even kijken in hoeverre u al weet dat u in ieder geval gaat stemmen. Wat u dan gaat stemmen mag u natuurlijk nog even voor uzelf houden. Ik zie 1 iemand zegt tot nu toe nee. Maar, dat kan. En inmiddels mag ik een applaus voor Tim Lechter. Een goede avond. Ik ga de kijkers en de mensen in de zaal nog vertellen dat ik 2 vrienden heb meegenomen. Namelijk deze stopwatch en de bel. En 1 minuut is bij mij ook echt 1 minuut. Dus dat wordt strak getuigd. Als de tijd erop zit, dan sla ik op de bel en dan gaan wij de volgende lijsttrekker naar voren roepen. Maar eerst het woord aan Tim Lechter van Actief voor Amstelveen. Actief voor Amstelveen, of zoals de meeste mensen inmiddels zeggen, AVA, is opgericht omdat het iets moet en kan veranderen in Amstelveen. Actief voor Amstelveen bestaat uit zowel doorgewinterde politici als nieuwe politici. Mensen die nog geen ervaring hebben in de politiek. Die moeten definitief tot een hele goede, stabiele basis voor Amstelveen komen. Voor de partij Actief voor Amstelveen. En er is te veel de laatste jaren blijven liggen onder het regime van het huidige college. Er is, de jongeren hebben een probleem, die hebben geen woningen waar ze in kunnen doorstromen. Dat is heel raar, want we investeren in onze jeugd. En onze jeugd, als ze mee kunnen doen aan de maatschappij. Maak er zin af, maak er zin af. Ja? Sturen ze de stad uit. Tim Lechter, het is voor jou 1 minuut op de klok. Succes. Goedenavond. Wij hebben geen grote bekende mensen uit Den Haag nodig. Wij zijn al 25 jaar uw lokale stem in deze stad. Wij zijn ook de enige partij met 50% van de kandidaten die vrouw zijn, 50% die man zijn. Ook op de verkiesbare plaatsen. Burgerbelang Amstelveen. De naam zegt het al, de burger staat centraal. En dat willen we graag de komende 4 jaar uitbreiden via stadsgesprekken. En dan gaan we u om uw mening vragen over de ontwikkeling van het oude dorp, de inrichting van het stadshart en de sportieve recreatiemogelijkheden rond de pool. Natuurlijk gaan we ook meer goedkoop bouwen. En we gaan de verduurzaamheid versnellen en we zetten extra in op sport en recreatie. Dat zijn de belangrijke dingen. Dames en heren, er zijn hier vanavond 10 partijen aanwezig. 10 partijen die allemaal staan voor goede zorg, goed wonen en goed onderwijs in Amstelveen. 9 van die partijen kunnen we opdelen in 2 stromingen. Een liberale stroming, daar staat de markt centraal, het rendement. En een meer socialistische stroming, daar staat de overheid centraal. En er is nog een 10e partij, dat is het CDA.
Het CDA stelt de inwoners centraal van Amstelveen. Als het CDA denkt aan wonen, denkt het CDA niet aan het rendement wat je kan verkrijgen op de verkoop van je woning. Het CDA denkt aan oplossingen om zoveel mogelijk mensen betaalbaar in Amstelveen te laten wonen. Het CDA ziet Amstelveen als gemeenschap van mensen. Stem op het CDA. Ik kan het u van harte aanbevelen. Je mag op deze stip staan. Ja. Dan doe ik een stap opzij. 1 minuut dan. De ChristenUnie vindt dat elke Amstelveener waardevol is. En daarom willen we voor de volgende punten gaan. Allereerst, we vinden dat er een totaal aanpak moet komen voor de wijken van Amstelveen. Dat betekent investeren in scholen, wijkcentra, maar ook goed onderhoud van wegen, fietspaden en ook het groen. We willen ook dat sociale voorzieningen om de hoek te bereiken zijn door mensen uit de wijken. We willen ook dat er tuinen en huizen voor mensen duurzaam zijn in verband met de klimaatverandering naar de toekomst toe. Het tweede punt is dat we eindelijk eens willen dat er echt gebouwd gaat worden, voor woningen worden gebouwd, voor die Amstelveners die al zoveel jaren op de wachtlijst staan. En het derde punt is dat we vinden dat er wat moet worden gedaan aan de stapeling van de zorgkosten. En dat betekent dat de ChristenUnie kiest voor een systeem waarbij de eigen bijdrage voor minimaal op nul wordt gezet en voor de lagere inkomsten een lagere eigen bijdrage komt. Stem 21 maart, ChristenUnie. D66 staat voor gelijke kansen voor iedereen. Op een goede toekomst, goed werk en goede zorg. Gelijke kansen beginnen bij goed onderwijs. Onze kinderen verdienen de kans om het beste uit zichzelf te halen. En daarom investeert D66 in de kwaliteit van het onderwijs. En we zorgen voor een goede leeromgeving met moderne klaslokalen. Het gaat goed met Amstelveen. De economie groeit, we zijn een van de veiligste gemeenten van Nederland. En we staan in de top 3 van aantrekkelijkste gemeenten om te wonen. En dat merken we aan de huizenprijzen. D66 wil betaalbare woningen bouwen, zodat ook jongeren, leraren en verplegers een huis kunnen vinden in Amstelveen. Het gaat goed met Amstelveen. En D66 wil dat ook onze kinderen straks nog prettig kunnen leven hier. We bouwen aan een duurzame toekomst. Door groene energie te gebruiken, energie-neutraal te bouwen en duurzame initiatieven te stimuleren. Het beste onderwijs, betaalbaar wonen en een duurzame toekomst. Stem D66. Dank je wel. Goedenavond. Goedenavond. Ik zie op de tribune een heleboel bekende gezichten. Die ga ik vast vanavond allemaal niet overtuigen. Die weten allemaal wat ze woensdag gaan stemmen. Maar thuis zitten er vast een heleboel mensen die dat nog lang niet weten. Die nog twijfelen of ze GroenLinks moeten stemmen of toch een andere partij. Wij waren vanmorgen met Jesse Klaver, met heel veel vrijwilligers bij de Vrije Universiteit in Amsterdam. En daar hebben we heel veel jonge mensen gesproken. En heel veel mensen gaven aan, en dat waren ook heel veel mensen van uitersteden, dus uit Amstelveen. Heel veel mensen gaven aan dat ze gaan kiezen voor GroenLinks, omdat ze erop vertrouwen dat GroenLinks gaat zorgen voor verandering. En zolang we een slechte luchtkwaliteit hebben in Amstelveen en het Longfonds waarschuwt voor die slechte luchtkwaliteit, zolang dat zo is, zolang er een groot gebrek is aan betaalbare huizen voor starters en voor gezinnen, en zolang er kinderen in armoede opgroeien, stem voor verandering, stem op GroenLinks. Dankjewel. 1 minuut ook met de vraag: wat is jouw droom voor Amstelveen? Wij willen graag voor Amstelveen een beetje socialer Amstelveen hebben, waarin iedereen die het goed heeft of minder goed heeft op het andere moment heel goed heeft, dat ze samen een beetje begrip voor elkaar hebben, dat ze met elkaar samen kunnen kijken waar zitten de problemen van de ander. En er is al zoveel gezegd over woningen, over het vervoer, over van alles, over de luchthaven. Waar wij ons op willen richten is dat de Amstelveeners aandacht voor elkaar besteden. Dat is ook ons punt. Daar willen we naartoe. Dat men gezamenlijk gaat kijken naar een beter Amstelveen voor een ieder. Dat is wat de OCA nastreeft. Dank u. Ja. De vraag was, wat is de droom? Nou, ik droom graag met u verder dat we de komende periode kunnen werken aan een eerlijke toekomst voor iedereen in Amstelveen. En dat doen we door in te zetten op jeugd en sport.
sport nog toegankelijker maken dan het al is met deze fantastische voorzieningen die we hebben. Wat ons betreft bijna als een algemene voorziening. Want sport verbindt welzijn, zorg en hoe we met elkaar omgaan. We verjongen ook in Amstelveen. En tegelijkertijd verouderen we ook. We hebben een hele grote groep. En daarom willen we dat iedereen die 75 jaar of ouder is, door ons bezocht wordt. Is er familie? Is er ondersteuning? Is er mantelzorg? Wat gaat er goed? Wat wilt u anders? Zo werken wij ook voor deze doelgroep aan hun eerlijke toekomst. En dan tot slot het wonen, het grootste probleem. Financiële en politieke keuzes moeten we maken. Starterswoningen, studenten, doelgroepen en voor de middeninkomens. Dat is de keuze die nu voor ligt en daar heb ik uw mandaat voor nodig. 21 maart, stem Partij van de Arbeid. Als SP dromen wij dat Amstelveen een keer realistisch gaat kijken. Realistisch gaat kijken naar de achterstallig onderhoud bij woningen dat aangepakt moet worden. Realistisch gaat kijken naar wachtlijsten in de woningen, sociale huurwoningen die aangepakt moeten worden. Er moet gebouwd gaan worden. Dat gaan wij doen. Realistisch kijken naar de eigen bijdrage in de zorg die weg moet. Geen straf op hulp nodig hebben. Realistisch kijken naar het openbaar vervoer. Niet door Amstelveen, maar voor Amstelveen. En realistisch de inwoners inspraak geven. Dus voor echte inspraak, echte kansen, voor Amstelveen, voor jezelf, voor elkaar, stem 21 maart, SP. Yeah! En ook de laatste kandidaat, ook zo snel van de letter V, is de laatste van de 10, Herberaad van de VVD. Yeah! Yeah! 1 minuut. En graag antwoord op de vraag, wat is jouw droom voor Amstelveen? En je mag daar aan het stippen, Christus. Ja. Goedenavond allemaal. En de droom van Amstelveen, dat wij in deze stad, dat je hier je kinderen wil laten opgroeien. Dat je hier wil ondernemen, dat je hier oud wil worden. En dat willen heel veel Amstelveeners. En de kunst is de aankomende jaren om dat zo te houden. We hebben het goed hier, maar het is nog niet goed genoeg. Iedereen praat hier over wonen, we moeten allemaal woningen bouwen. Maar we moeten ook zorgen voor sportvoorzieningen voor onze kinderen. We moeten zorgen dat de stad in balans blijft. Daar gaan wij als VVD ook hopelijk de aankomende 4 jaar mee aan de slag. En dat doen we graag samen met u. Dank u wel. Dank. Almere, u mag een keuze gaan maken. Amstelveen kiest de exit poll van het lijsttrekkersdebat. Waar bent u van plan om te gaan stemmen? Wij zien de balkjes zien wij verschuiven. Op dit moment stemmen 21 mensen D66. Nogmaals, ja, dat is de groep die er hierin zit. De VVD komt daar ook uit met 30. Die is nu de grootste in Amstelveen. En dan blijven ze ook, althans volgens deze exit poll. Van de 174 mensen inmiddels die meedoen. Maak een keuze, waar gaat uw stem heen? Ik zie D66 VVD nek aan nek gaan. Nu is D66 net iets groter. Onderaan zie je ook de oudere partij die wat minder opsterren wordt in deze poll. Dat kan natuurlijk ook komen doordat we dit via Mentimeter digitaal doen. Ik zie VVA met 32 een mooie vierde plek. GroenLinks is een runner-up. En